Ik joet dit weer een geweldige dag. Zinnen en nog eens zinnen. Het wie wat minder mooi als gisteren. Heb ik het vooral hoe de wind die staat gewoon aan helle. En de temperatuur die krijgt een wat leger kwam te lezen. Maar vind het een prachtige dag. En dat na een weekend met een schitterende sneeuw. Maar toch zullen het de komende weken staan gewoon wat oorsweren met het waar. Allereerst toen en vannacht helder waar, letter misschien wel wat meer bewolking, maar het stelt nog net al te volle voor. En de temperaturen 304 graden. En dat geldt voor het verste loon. En dus kon ze op frost onder groen. En dan op Eiloon, Sanson, misschien zelfs wel 8 graden. Maar de wind speelt het nog altijd al matig en vrij krachtig. En die komt nog altijd nu tot maat eerste mei. En dan hebben we de kans op mist of dampwaar. De geldt voor letter vannacht, maar ik van manier. En daarom begin ik met een waarschuwing. Kijk als vannacht van de kans op mist, soms opplakken dichte mist. Maar verder komt morgen de zinnen, ik moet met de vastgaan, maar dan heb je toch minder zin als Joet. En dan heb ik een kouder waartype. Morgen doe je om bij de halve graden heen. Ja, dat kunnen ze een graadje heger uitvallen, maar dat is het dan ik. En de wind die is zo morgen matig en vrij krachtig of krachtig worden en daardoor viel het nog wat kouder aan. Ja. En dan vooruit. Wij zijn thuis nog 2 droege dagen, maar we zorgen dat de zinnen stadig gewoon terrein verliest. En het blijft onder mijn thuis hoe daar nog droeg. En dat is ook even wichtig voor de boeren. Want ik denk dat we in de nacht van thuis op vrijdag het eerste terrein weer te krijgen. En vrijdag weet ik me daar maar betiden rein. De zinnen komt er denk ik net aan te pas. En de temperaturen deze dagen, ach, ik denk zomaar bij de 13 of 14 graden heen. En de wind gaat naar de orenhoeken. We met hem aan, maar wel even in het waarsje.